De bouwsector, en ook specifiek de sector van de industriële gebouwen, heeft een moeilijke periode achter de rug. Maar elke crisis biedt ook kansen. Frisomat, dat gespecialiseerd is in stalen constructies, gelooft sterk in de toekomst. Het is dan ook steeds blijven investeren in mensen en machines. Ik geloof enorm veel in iets te maken. Dus ik heb een enorm genoegen van iets te kunnen voorstellen waar dat je zelf een toegevoegde waarde aan hebt. Ik denk dat de maakindustrie toch in België nog wel kansen heeft, op voorwaarde dat het goed gestuurd is, dat er geïnvesteerd wordt in toptechnologie op het gebied van machines en mensen die gedreven zijn. Nu de economie weer aantrekt, investeren bedrijven opnieuw in gebouwen. Zoals bij het Waalse Parquet Georges Jacques. Alors nous étions face à un problème fondamental, c'est-à-dire que nous manquions cruellement d'espace de stockage. On est allé progressivement de 250 m², puis 750 m², et en 2011 nous devions de nouveau réagrandir. Ça n'a pas été possible d'agrandir les bâtiments que nous avions à l'époque, et donc nous avons pris la décision de faire un tout nouveau hall de stockage. Een investering in nieuwe bedrijfsgebouwen vergt voor een KMO een aanzienlijk budget. Er spelen dan ook diverse elementen mee in de beslissing over de nieuwbouw. Nous avons mis en avant, par exemple, les délais de fabrication, le respect du devis, la qualité de la construction, tous les paramètres tels que le type d'isolation, aussi bien pour les murs que pour le toit, etc. L'auvent que vous voyez là dehors, et tout ça pour finalement à la fin payer le prix d'une standardisation. Om gebouwen duurzamer en efficiënter te maken, zet de industriebouw al jaren sterk in op innovatie. Het verbeteren van producten, systemen en werkmethodes is een dagelijkse zorg geworden. Wij proberen om enerzijds altijd in te spelen op de nieuwe, andere, hogere eisen van de klant en ons ook van de regelgeving die ons wordt opgelegd. Maar anderzijds kijken wij er ook altijd naar dat onze gebouwen die wij dan als systeem ontwerpen, dat die zo efficiënt mogelijk gemaakt worden. En in dat opzicht is het denk ik ook wel heel fijn voor ons en behoorlijk interessant dat wij bijvoorbeeld een aantal doctoraatsonderzoeken mee begeleiden, zodanig dat wij eigenlijk het fundamentele onderzoek ook minstens op de voet volgen en dat dan achteraf kunnen gebruiken om naar de praktijk om te zetten. Dat is één. Vervolgens wat we ook doen, dat zijn een aantal embryonale dingen uitproberen, een soort van speeltuin waarin we een aantal, bijvoorbeeld een zonnewand, hoe we energie kunnen recupereren in de wand. Dat is een klein voorbeeldje. Is dat nu een systeem dat voor ons als Frisomat interessant zou zijn om verder te ontwikkelen, ja of nee? Voor bouwheren zijn die nieuwe mogelijkheden vooral interessant wanneer ze bijdragen aan een efficiëntere werking en meer werkcomfort in het bedrijf. Het nieuwe pand van land- en tuinmachines Liekens uit Wolvertem is daar een mooie illustratie van. Je ziet hebben we gekozen voor een grote raampartij vooraan. Daarvoor is het een windverband verplaatst geweest op onze vraag. Het werk wordt veel efficiënter en ook gemakkelijker. Efficiënter in het opzicht dat we dus met de vele poorten zeer gemakkelijk voertuigen binnen en buiten kunnen zetten zonder tijd te verliezen om te manoeuvreren. En de extra lichtstraat bovenaan, gecombineerd met de witte muren, maakt dat we binnen eigenlijk zeer veel licht hebben, wat voor ons soort werk zeer belangrijk is. De industriebouw is vandaag dus een innovatieve en klantgerichte sector. Net daardoor veroveren Belgische aannemers ook het buitenland. Zo is Frisomat actief in Europa, Rusland, Zuid-Amerika en Afrika. Vaak gaat het daar om zeer grote complexen die snel gerealiseerd moeten worden. De grootste projecten hebben we gerealiseerd in Congo-Brazzaville. Het grootste is een project van een nieuwe industriezone, waar we volledig 16 gebouwen hebben geleverd. En het tweede project is een brouwerij die ook immens is, van 14.000 vierkante meter in Pointe-Noire. De Weinegemse industriebouwer verwacht de komende tijd een verdere groei van zijn activiteiten, zowel in België als op verre exportbestemmingen.